Skill-based hiring als de oplossing in een schaarse arbeidsmarkt, dat staat centraal zo meteen in dit webinar. Goedemorgen, mijn naam is Hugo-Jan Ruts. Ik ben jullie dagvoorzitter bij dit webinar en natuurlijk bij de rest van de webinars die wij vandaag uitzenden, want het zal je niet ontgaan zijn dat dit webinar dat ik straks ga doen met Chris Nennemeijer van Native onderdeel is van een dag die in het teken staat van HR, Tech en Flex. En dat, die dag staat dan weer in het teken van een heel programma dat we deze week hebben. De webinarweek van Sipconomy en WerfN. 5 interessante dagen en eigenlijk zit deze dag mooi in een sandwich tussen 2 dagen die we gisteren en morgen al hadden. Weer de recruitment oplossingen, ook daar heel veel tech aan bod geweest, gisteren in ieder geval al. Morgen staat dan de schaarse arbeidsmarkt weer in elkaar. Nou, 2 onderwerpen die nu alweer in deze ochtendsessie bij elkaar komen. En dan hebben we vrijdag nog de Total Talent Management en als toekomst voor Fast en Flex. Dat brengt wat mij betreft ultiem de werelden van WerfN met hun recruitment en arbeidsmarktdiscussies en onze Sipconomy achtergrond van inhuur van Flex en flexibel talent prachtig bij elkaar. Total Talent Management is wat dat betreft denk ik wel een beetje voorbij de hype. En we zien dat in toenemende mate ook echt in de praktijk ingevoerd gaan worden. Nou, dat komt allemaal vrijdag. Morgen die krappe arbeidsmarkt en vandaag HR, Tech en Flex. Mocht je je nou alleen voor dit webinar hebben ingeschreven en denk hey, wacht, er zitten ook nog andere interessante programma's, ga dan alsnog even naar onze website waar je kan inschrijven. En dan kan je nog even aanmelden voor die andere sessies. En dan hebben we nog een hele kleine tip. Als je denkt, hey, wat van gisteren was ook nog interessant. Als je je toch ook nog inschrijft voor de sessies van gisteren, dan kom je ook nog op de lijst te staan voor die webinars. Kan je ze nog eens toch terugkijken. Nou, dat allemaal voor morgen en overmorgen. Wat gaan we vandaag dan allemaal doen? Nou, we beginnen zo meteen met Chris Nennemeijer, zoals ik al vertelde. Dan gaan we daarna door met Maurice Rapp van Hees. Die hebben een interessant onderzoek gedaan over hoe de huidige MSP's naar voren staan. En best wel stevige conclusies getrokken over hoe opdrachtgevers nou naar die MSP-oplossingen kijken. En hoe tevreden ze daarover zijn. Om 12:30 komt Manfred Focus van Beeline langs. En die heeft een pakket successtories, maar ook valkuilen wat er nou in de praktijk gebeurt als je een VMS gaat aankopen, gaat implementeren en gaat uitrollen. Nou, daar heeft hij interessante verhalen over. Die deelt hij graag met jullie. Edward Belgaver komt langs. Die stond fors in de krant onlangs met zijn alternatieve troonrede. Verhaal over iedereen een vast contract. Ook dat heeft best wel wat met tech te maken overigens, maar zijn visie gaat wel wat verder. En dan eindigen we met Kevin Eckhoort van Pro Unlimited, de nieuwe eigenaar van Brainet. Hij belt in vanuit San Francisco en zijn internationale visie zeg maar over hoe tech en data toch de toekomst van het inhuren van flexibel arbeid gaat bepalen wat hem betreft. Nou, dat brengt me ook weer gelijk weer terug bij jou, Chris. Goed dat je er bent. Ja, goedemorgen. Ja, goedemorgen. We gaan zo meteen naar jouw verhaal luisteren. Dat doen we op de traditionele manier, zeg maar. Jij hebt een interessante presentatie gedaan waar je mensen even door jouw verhaal mee trekken. En we gaan ze natuurlijk ook uitgebreid uitnodigen om vragen te stellen. Absoluut. Zodat we die af en toe tussendoor en anders even aan het eind kunnen gaan stellen. Graag. Toch maar even, want ik stel iedereen die vraag. We zitten toch, hopen we, aan het einde van de coronaperiode. Mm-hmm. Volgens mij is de laatste keer dat ik jou live heb gezien ook bijna 2 jaar geleden. Klopt. In de opening van het Native Pand. Ja. We waren er klaar voor. Ja. Om echt de volgende stap te maken. Hè, jullie internationale ambities. Ja. Vertel toch eventjes over hoe het met jou gaat. Hoe is het met jou gegaan 1,5 jaar? Hoe is het met Native gegaan in die 1,5 jaar tijd? Nou, hoe het met mij gaat. Het gaat goed. Hè. Sterker nog, de laatste keer zou ik hier in februari staan. Voor een webinar samen met een partner. Toen werd ik helaas zelf getroffen door corona. Ja. Dus persoonlijk ben ik er weer gelukkig helemaal bovenop. Maar wat wij hebben gezien met de Native is dat wij, ondanks corona, heel veel organisaties zijn bezig geweest met hun totale strategie eigenlijk te herzien. Ja. Strategische personeelsplanning te herzien. Van hoe gaan wij nu de komende tijd nieuw personeel werven? Of wat gaan we doen met het bestaande personeel? Bijvoorbeeld als je nu personeel te veel hebt, wat ga je ermee doen? Of wat ga je er juist mee doen als straks die coronatijd voorbij is? Dus heel veel mensen hebben die tijd juist aangegrepen in ons idee.
om alles opnieuw eigenlijk te bezien. En ja, dat heeft wel geleid tot, juist ironisch genoeg, een best wel een aantrekkende markt voor ons soort systemen. Ja. Die gericht zijn op het transparant maken van wat er nu eigenlijk gebeurt. Met name binnen hier in de huur. Ja, ja. Dus wat dat betreft, wij hebben het vergeleken met heel veel bedrijven in Nederland, hebben wij het helemaal niet slecht gehad. En daar ben ik, in die zin ben ik daar ook wel gelukkig dankbaar voor. Ja, ja. Ja. Gelukkig en dankbaar bedoel ik. Ja, ja, ja. We hebben het aan, hè, jij kijkt ook graag naar voren natuurlijk. Er werd heel veel gezegd en wordt gezegd. De tijden worden nooit meer hetzelfde door corona. Ja. Gisteren hadden we een record aantal files weer in de ochtend. Ja. Mensen gaan weer naar kantoor, vervallen weer in wellicht oude patronen. Of ben jij optimistischer dat dat doordenken over arbeidsmarkt van morgen, dat toch beklijft? Nou, het is misschien wel leuk om daar onze eigen ervaring als bedrijf in te brengen. Wat wij hebben gezien tijdens die coronatijd, als je veel thuis werkt. En met name nu juist als je weer terug gaat keren naar kantoor. Dat er best wel een grote groep eigenlijk zegt van, wij vonden het eigenlijk wel lekker om thuis te werken, omdat we veel efficiënter kunnen zijn. Ja. Ja, dus het aloude denken als werkgever van, ja, wel medewerkers wil ik op kantoor hebben, dat past eigenlijk niet meer. Hè. We moeten met z'n allen, en vooral ook aan de werknemers vragen, denk ik, van wat wil je nou eigenlijk zelf? Ja. Ja, want je zoekt verbinding. Ja, en als je bij elkaar met een kantoor, dan heb je verbinding. Maar ja, aan de andere kant hebben mensen, bijvoorbeeld ontwikkelaars, daar hebben we natuurlijk gewoon heel veel professionals van, ja, die vinden het heerlijk als juist niemand stoort. Ja. Ja, en zo heeft iedereen zijn eigen behoefte. En ik denk dat juist door corona zijn we met de neus op de feiten gedrukt dat iedereen zijn eigen behoefte heeft in zijn, de manier waarop je werk verzet. En ik denk dat nu ook de ruimte moet worden gepakt om dat ook gewoon nu te pakken. Nu juist weer terugkeren. Ja, ja. Nee, ik denk dat die discussie, dat is mijn idee, eigenlijk ook wel losstaan van de contractvorm. Want die behoeftes wel vaak op kantoor, niet veel kantoor, dat loopt denk ik toch dwars door vast flex discussie heen. Ja, ja, wat je wel ziet is dat, en dat is misschien een andere ontwikkeling die wij zien, is dat juist door corona denk ik, dat veel meer mensen zijn gaan denken in plaats van inspanningsverplichting naar resultaatverplichting. Ja. Ja, dus dat je in plaats van je zegt, ik ga iemand voor een opdracht inhuren gedurende een bepaald aantal uur, ga ik juist zeggen, ik ga een opdracht geven, schrijf een projectplan. Of maken een presentatie of ontwerpen, nou ja, noem maar wat. En dat heeft ook te maken dat mensen juist die coronatijd hebben aangegeven om de tijd anders in te delen. En dat komt al vanzelf bij elkaar. Ja, zie je. Ja. Ja. Ik denk dat denken, dat resultaatdenken en projectmatig denken ook best natuurlijk op iedereen die vastwerkt. Maar je moet natuurlijk uitkijken voor een soort waterbedeffect. Dat zie je bijvoorbeeld als je binnen bedrijf zegt van 10% reductie in inhuur is misschien 10% toename in projecten. Ja. Dat is natuurlijk weer niet helemaal wat je zou willen, maar we zien het natuurlijk wel gebeuren. Maar ja, het is een interessante tijd. Ja, mooi, mooi. Nou ja, en een van de dingen waar die opdrachtgevers dan, werkgevers, nou, als ik het zo hoor, toch overvallen door zijn, is gewoon een enorme schaarste op de arbeidsmarkt. Ja, in allerlei soorten branches, van techniek tot zoveel horeca, evenementenbranche, als het weer helemaal gaat aantrekken. Dus heel veel mensen zijn natuurlijk ook elders gaan werken, functie elders. die zijn dus weg. Ja. En wat doe je daarmee? Hoe kom je dan aan het talent? Ja. En misschien heb je zelf wel talent binnen je bedrijf zitten, waarvan je niet wist dat ze een bepaalde kant op willen gaan. Dus er zijn nu heel veel zaken nu aan de hand. Dus die spelen op dit moment qua schaarste. Ja, en dan ga ik zo meteen een presentatie over geven hoe je het zou kunnen aanpakken. Ja. Nou, ik ben reuze benieuwd. En beste kijkers, nogmaals, als jullie vragen hebben tussendoor, stel ze gerust. Tik ze in je chatfunctie. Bij mij komen ze hier binnen en dan stellen ze gedurende de presentatie of aan het eind. The floor is yours. Is het al zover? Ja hoor, je mag. Echt, mag meteen door. Nou, hartstikke mooi. Nou, dank jullie wel voor jullie aandacht. Fijn dat jullie hebben ingeschreven voor dit webinar. Ik ga jullie vandaag meenemen in skill-based hiring met een AI-VMS. Nou, zoals jullie weten, veel vendor management systemen, zoals het native vendor management systeem, we gebruiken heel veel afkortingen. Maar ik ga jullie allemaal meenemen in dit verhaal. Maar waar we hiervoor zijn, is dat wij als bedrijf hebben wij gekeken naar wat er eigenlijk allemaal aan de hand was. In de arbeidsmarkt. Dat doen we eigenlijk continu, want we willen natuurlijk gewoon een product maken wat past bij de huidige arbeidsmarkt. En we zagen dat die personeelskrapte, dit is een artikel van The Economy, waarin wordt geschreven dat de personeelskrapte is ongekend hoog. En het aantal baanwissels is ongekend laag. Dus het zijn gewoon onzekere tijden voor met name voor die werkgevers. Hoe kom ik nou eigenlijk aan dat talent?
En de mensen die blijven, die op dit moment een bepaalde plek zitten, die blijven ook eigenlijk zitten. Dus er zit weinig beweging in die arbeidsmarkt. Nou, toen dachten wij, nou, hier hebben we wel een oplossing voor, maar we willen ook wel heel duidelijk maken wat het wel en wat het niet is. Dus wat wij hebben gedaan, toen we de aankondiging deden voor dit webinar, skill-based hiring is de oplossing voor schaarste op de arbeidsmarkt. En ja, dat is een beetje een bold statement en ik wil het gelijk een beetje nuanceren, want het is namelijk niet de bedoeling, of het is trouwens een onmogelijkheid, dat jij met een stukje software de schaarste op de arbeidsmarkt oplost. Dat kan gewoon niet. Wat een stukje software en een stukje combinatie met dienstverlening wel zou kunnen doen, is dat je, hoe kan je nou eigenlijk slimmer met die schaarste omgaan binnen de arbeidsmarkt dan je concurrenten? En dat is natuurlijk wel weer interessant, want als je allemaal samen in dezelfde vijver zit te vissen, dan wil jij toch wel degene zijn die die vis eruit vangt. Nou, ik heb een agenda voor vandaag vastgesteld. Ik wil jullie graag eerst even meenemen in een kleine definitie. Ik heb hem grofweg gewoon gekopieerd van Wikipedia. Dat ook eventjes te laten zien hoe de andere mensen erover denken. Want we hebben er wel een andere visie op. En dat ga ik jullie vertellen in het onderdeel van de presentatie. Hoe werkt dat dan? En wat is dan de basis? Dat is een Artificial Intelligent Vendor Management Systeem. Geen zorgen, ik ga echt even uitleggen zometeen wat dat allemaal is. We gaan het hebben over leren. Ja, leren op basis van ervaring. Eigenlijk zoals je het als kind al doet. Als je struikelt over die eerste steen, dan weet je op een gegeven moment dat je niet meer tegen die steen aan moet gaan lopen. Ja, dat is een soort van patroon, zou je kunnen denken. Dat zou je ook op je innerproces kunnen projecteren. Dat ga ik je dan uitleggen. Maar ik ga het je niet alleen uitleggen, ik ga het je ook laten zien. Wat ik heb gedaan, is een aantal filmpjes gemaakt vanuit onze native VMS. Waarin wij laten zien, kijken. Hoe het nu gaat, als je het hebt over het aantrekken van bepaalde skills. Het bepalen van wat zijn nou die oorzaken van hoe die markt nu verloopt. En dan het voorspellen daadwerkelijk van hoe het zou kunnen gaan als je aan bepaalde knoppen gaat draaien. En sterker nog, welke knoppen zou je kunnen draaien om bijvoorbeeld talent sneller aan te kunnen trekken dan mijn concurrenten. Laatste twee onderdelen van deze presentatie zijn een kijkje in de toekomst. Ga ik jullie laten zien van wat wij in het verschiet hebben voor de applicatie. Want ik moet heel eerlijk toegeven, het is vrij abstracte materie. Dus op het moment dat je me helemaal kwijt bent, en dat kan, en dat is ook helemaal niet erg. Ik kom later nog met heel veel praktische voorbeeldjes hoe we dat praktisch willen maken. En stel ook gerust vragen via de chatvenster. En ongetwijfeld gaat Hugo Jan mij daarbij helpen om het nog duidelijker te maken als het nodig is. Ik sluit af met de famous last words en wat vragen. Nou, zoals gezegd ga ik nu beginnen met de definitie van skill-based hiring. Wat is dat nou? Letterlijk op de Wikipedia staat er, dat is de praktijk waarbij werkgevers specifieke vaardigheids- of competentie-eisen of doelstellingen vaststellen. Ja, dat is echt een hele droge, veelbetekende zin eigenlijk. En helemaal niet zo nieuw, hè? Maar in feite betekent dat als jij gaat kijken van wat jij nodig hebt in je organisatie om je bedrijf te laten lopen, dat je de functietitel ondergeschikt gaat maken bij het werven. Ik heb gewoon iemand nodig die bijvoorbeeld AFAS-kennis heeft. Ik heb iemand nodig die analytisch is. Ik heb iemand nodig die met Excel om kan gaan. Het zijn een paar voorbeeldjes. En ik ga niet specifiek zeggen dat moet een boekhouder X, Y, Z zijn. Of dat moet een financieel adviseur zijn. Dat hoeft dus niet. Dat is de theorie die achter het skill-based hiring zit. Nou, hoe zou dat nou kunnen werken? Wat we hebben gedaan, ik hoop dat er toch wel veel mensen zijn die iets weten van het vendor management systeem. En misschien zelfs van het native vendor management systeem. Maar dat is een zogenaamd artificial intelligence, kunstmatig intelligent vendor management systeem. Ik zeg heel bewust geen KI, geen kunstmatige intelligentie, want dat wordt vaak verward met kunstmatige inseminatie. Dat is totaal een onderwerp, niet eens deze webinar. Een vendor management systeem, dat is niks anders dan een stuk software dat je kunt gebruiken om de totale regie te pakken over je inhuurproces. En waar bestaat het naar? Als je dan kijkt naar je inhuurproces, dat bestaat uit een aantal stappen. Dan begin je bij een aanvraag, dus je gaat echt je behoefte kenbaar maken of ga je vastleggen wat je behoefte is. Dat ga je via een goedkeuringsproces binnen je eigen organisatie, want je gaat uiteindelijk wel een financiële verplichting aan als je iemand gaat inhuren.
Die stuur je in de markt en dan komt het tot een match. Hè? Dus uiteindelijk komen de kandidaten uit die markt en die worden gekoppeld aan jouw vraag. Nou, en dan heb je die match dus. Dan volgt dus een stukje contractvorming en dat noemen ze ook wel een plating. En dan heb je een heel proces van compliance management. Compliance management is eigenlijk niks anders dan dat jij per contractvorm, misschien zelfs per nationaliteit, per land, per noem maar op, gaat vaststellen wat je nodig hebt van een bepaalde medewerker of van een bepaalde leverancier. Of noem maar op, zodat je het predicaat compliant krijgt. Zodat je geen risico's, geen fiscale risico's loopt of andere risico's. Daar is ook nog andere webinars over te vinden op het internet op dit moment. Prestatieverantwoording met een urensysteem en facturering. We zien overigens, en we doen er hard aan mee, de trend dat als je eenmaal een goed werkend inhuursysteem hebt, dat het aanspreken van talent is niet alleen maar mensen die niet in loning zijn, maar ook mensen die wel in loning zijn. Met andere woorden, als je kijkt naar de scope, wat je nu steeds vaker ziet in vendor management systemen terugkomen, dan zie je dus ook een deel van de werving van vast personeel terugkomen. Als mede ook het vastleggen van zaken zoals resultaatverplichting. Net wat ik al zei tijdens de opening met Hugo-Jan bij dagvoorzitter. Wij zien nu een trend dus dat men schuift van inspanningsverplichting naar resultaatverplichting. Misschien wel juist dankzij corona. Of misschien juist dankzij andere oorzaken. En onderaan de streep natuurlijk inhuur. Nou, stel je nou voor dat je al die processen die je hebt, dat je die gaat vastleggen in een systeem. Een zogenaamd vendor management systeem. Wat je dan doet, je genereert als het ware een heleboel data. En data is natuurlijk prachtig, hè? Want je kan het in Excel zetten. Hè? Ironisch genoeg is Excel onze grootste concurrent als je kijkt naar vendor management systemen. Heel veel mensen doen inhuur in Excel. Prima, moet je ook vooral doen totdat je op een gegeven moment de grens bereikt dat het niet meer kan. Maar het gaat erom dat je dingen vastlegt. En dat doe je omdat je wil kunnen kijken. Je wil zien hoe het gaat. Want als je weet hoe het gaat, kan je het ook bijsturen. Nou, nu hebben we eigenlijk de component vendor management systeem. Dat is de basis. En daar gaan we nu een laagje bovenop leggen. Nou, wat ik al zei van, je gaat kijken omdat je weet hoe het gaat. Maar je wil ook weten waar het naartoe gaat. En dat is een stap verder. Namelijk artificial intelligence. En artificial intelligence is een heel mooi groot onderwerp. En er zijn de afgelopen paar dagen zijn er meerdere presentaties geweest over dat onderwerp. Maar ik wil even toespitsen op voor skill-based hiring op het model wat je kunt maken met behulp van artificial intelligence op je data om zaken te kunnen voorspellen. En dat noemen ze ook wel een soort van machine learning. Hè? De machine leert als het ware aan de hand van de data hoe het zou kunnen gebeuren en waarom. Ja, dus met andere woorden, het systeem gaat bepalen aan de hand van je data, wat werkte er nou wel en wat werkte er nou niet. En de grap is dat jij als programma-eigenaar, in uw programma-eigenaar, kan bepalen wat het dan is, of het positief of negatief is. Ja, dus dat, in feite wat je zegt is, ik wil graag dat ik uit die data kan halen hoe ik mijn proces kan verbeteren om sneller kandidaten uit die markt te kunnen trekken. Dat is dus het skill-based hiring, schaarste, daar zit die link. Wat doet dat ding? Die kijkt naar al die data en die gaat er patronen in herkennen. En hoe doet hij dat dan? Dat doet hij door te kijken welke aanvragen waren succesvol. En succesvol, dat is in feite, in dit geval, dat je zegt, oké, een succesvolle aanvraag in deze context is dat die snel vervuld is. Maar ook bijvoorbeeld kwalitatieve aspecten. Welke kandidaten waren succesvol? Is een kandidaat die bepaalde skills wel heeft, of bepaalde skills niet heeft, toch succesvol? En hoe meet je dat? Door bijvoorbeeld te kijken achteraf hoe de manager die opdracht vond. Ja, dus zo kan je allemaal extra stempeltjes, extra vlaggetjes in je data prikken om te kijken wat succesvol was en welke skills werden daarbij aangeboden in dit geval. Ja, dus je gaat eigenlijk verbanden leggen. Ik ga het zo meteen nog een keertje duidelijker laten zien in het plaatje. Wat maakt dit nou meer dan Excel of meer dan een Power BI? Power BI is een prachtige tool. Maar het gaat erom dat als je een echte artificial intelligence gebruikt, dat daar patronen uitkomen waar je het mee kunt doen. Dus voorspellende waarden en daadwerkelijk kan helpen bij de besluitvorming. Ik ga jullie meenemen in het leggen van die basis van het systeem, zodat het misschien nog wat tastbaarder wordt. Hoe je daadwerkelijk met skills om kunt gaan en met vragen en daadwerkelijk de opdrachten.
En de basis van zo'n systeem is, als je alles vastlegt, dan kan je er over rapporteren. Dat zijn jullie waarschijnlijk nu ook al gewend. Maar wat wij doen, is dat wij alle data, die knippen op. We hebben gisteren een presentatie gezien van onze partner TextKernel. TextKernel is natuurlijk een veelgebruikte tool om bijvoorbeeld cv's te parsen, semantisch te parsen. Maar ook semantisch te kunnen zoeken. Enfin, ik zou zeggen, kijk naar de terugblik van deze presentatie. Maar dat is wat hierachter zit. Wij knippen alles op en dat slaan wij op, gegroepeerd in bepaalde thema's. Dat noemen wij eens onderdelen, ervaring, opleiding of hobby, ook hobby. Dat zijn groepjes. En alles wat eronder hangt, daar maken we een soort van stempeltjes van. En die noemen wij dan skills. He, dus als ik zeg bijvoorbeeld een skill, dat is heel duidelijk natuurlijk dat ik bijvoorbeeld ateneem heb gedaan. Of ik heb een bepaalde universitaire opleiding gedaan. Maar het zou kunnen zijn dat ik een hobby heb hardlopen. Dat zijn allemaal stempeltjes die op deze kandidaat komen te staan. Die dat systeem gaat meenemen in de modelvorming. En wat is nou modelvorming? Je moet je voorstellen dat je dus al die skills die je nu uit zo'n cv haalt. Gaat je gewoon ook meteen meenemen. Die gooi je in een bak. Samen met alle aanvragen en alle opdrachten die eruit zijn gekomen. Maar ook nog de kwalitatieve aspecten. Hè? De hiring manager die achteraf zegt. Joh, die Chris is op opdracht geweest. Maar ik vond dat hij niet zo erg punctueel was. Of ik vond juist dat hij een prachtige opdracht heeft uitgevoerd. Het zijn allemaal dus waardeoordelen hoe dat is gegaan. Met andere woorden. Onderaan die trechter kan je alles gaan sorteren. Op succesvol en niet succesvol. En wat succesvol is. Binnen deze context is zo snel mogelijk nieuwe kandidaten. Om even te laten zien hoe ver dit gaat, heb ik heb mezelf helemaal niet zo goed voorgesteld, dus ik ineens te bedenken, Hugo-Jan. Maar wie beter later nooit zou je denken. Wie is nou eigenlijk Chris Neddermeyer? Ik ben natuurlijk naast de medeoprichter van Native. Heb ik een roerige carrière achter de rug, vind ik. Ik heb 7 jaar over ateneem gedaan. Ik heb 8 verschillende functies bij 2 verschillende werkgevers gedaan. Ik heb 1 opleiding niet afgemaakt bij bedrijfskunde. En ik heb 1 voltooide hbo-opleiding. Hugo-Jan en ik hebben op dezelfde middelbare school gezeten. Zijn we achtergekomen. Ja. You never know. Ja. En zie je nou ook nog. Ik ben ook nog meer dan wat ik heb gedaan qua werkervaring. Ik heb eventjes een streep door mijn leeftijd gezegd. Niet dat ik daar issues mee heb met die leeftijd. Maar we hebben het over diversiteit. Ik vind namelijk dat leeftijd en dergelijke mag geen rol spelen. Als je mij zou willen aannemen voor een opdracht. Ja, maar goed, ga ik later wat meer over vertellen. Hey, hier staat jouw tijd van de Leiden Marathon afgelopen zondag niet tussen. Nee, klopt. Die klopt. Ja, nee, die staat op de volgende slide. Maar die tijd klopt niet, zie ik inderdaad. Ik heb het beter gelopen. Ik kom zo terug. Ik ben 28 jaar met dezelfde vrouw waar ik zielsveel van hou. Ik ben 13 jaar mee getrouwd. 4 kinderen, ik kwam 2 jaar nog scheef. Ik ben 27 kilo afgevallen sinds de laatste webinar in februari. Daar ik niet was vanwege corona. Niet door corona, maar door sporten. Ik heb gekke hobby's. Ik heb een 38 jaar houden homecomputer. Ik lees gemiddeld 2 boeken per maand in het Engels. Ik ben gek op muziek luisteren en maken. En ik liep de Leidse Marathon afgelopen zondag in 25 minuten 35. En dat is 5 kilometer. En dat is 5 kilometer. Ja. Ja, dus ik ben wel heel trots op. Mooi. Maar wat het punt is. Ik denk van dit zijn allemaal. Ja, weet je, waarom vertel je het allemaal? Joh, lekker belangrijk. Het is niet de one-man show van Chris Neddermeyer. Nee, het gaat erom dat het voorbeeld is. Dit, als je hier naar kijkt. Dit zijn niet dingen. Natuurlijk zijn dingen op de cv. Maar er staan veel meer op. Dit is echt een kleine subset. Die je allemaal uit je cv zou kunnen halen, maar ook uit social media of noem maar op. Dus er zijn al heel veel gegevens bekend van kandidaten. En als je dat allemaal zou combineren, dus aan de linkerkant van deze sheet zie je daadwerkelijk je opleiding, ervaringen, persoonlijke situatie, je hobby's en nog veel meer. En je gaat het combineren, geeft iemand een opdracht, of je gaat proberen iemand aan te werven, dan ga ik vastleggen of deze persoon dus werd aangenomen, in dit geval natuurlijk ja. Hoe kwam ik dan binnen? Via welk kanaal ben ik aangeworven? Hoe lang duurde dat dan? Wat was nou de tijd van de vacaturepublicatie totdat ik daadwerkelijk echt aan de slag kon? Of dat ik aangenomen werd? Wat kostte dat dan? Wat was het tarief? En nog een leuke kwalitatieve aspect is, wat vond die hiring manager nou achteraf van hoe ik dat heb uitgevoerd? Nou, even om een voorbeeldje te geven.
We hebben daar een aantal, we hebben een grote een soort van capaciteitsmonitor als het ware, waarin we kunnen zien wat onze opdrachtgevers en partners allemaal uitvoeren met ons vendor management systeem. En daar heb je dus klanten die dus ongeveer 13.000 tot 15.000 actuele cv's in een database hebben zitten. En dat zijn dus de cv's die erin mogen zitten, omdat er een geldige gegevensverwerkingsgrondslag voor zijn. Hè. Dus die zijn dus niet uit het systeem gekiept, geanonimiseerd. En als je dan gaat kijken hoeveel verschillende aanvragen, opdrachten in het systeem zitten. En nog fascinerender, nou, al die stempeltjes, hè, die stempeltjes die je net zag in mijn presentatie, wie Chris Dennemeyer is. Als je dat allemaal combineert, dan eindig je uiteindelijk met een model dat gebaseerd is op maar liefst 9 miljoen records in een database. En dat is eigenlijk een kaart, noem maar even zo. Of gegevensopnames, zeg maar. Die iets zeggen over de combinatie van dat ik bijvoorbeeld Atheneum heb gedaan, dat ik een opdracht heb gedaan bij Tata Steel en dat ik daarvoor een x-tarief verdien, dat ga ik natuurlijk niet zeggen. Maar, hè, maar enzovoort. Dat wordt allemaal opgeslagen. En als je dat allemaal vastlegt, dan kan je dat mee. Je vormt namelijk een model. Als je de trechter van die slide hiervoor nog even in je hoofd houdt, dan kan je dus dingen gaan sorteren, dingen die goed werkte, in dit geval sneller talent uit de markt trekken, en dingen die niet goed werkten, hè, dus langzaam waren om uit de markt te trekken. Even de side note is dat je natuurlijk, als je dit soort dingen gaat doen, dan kan het cv dus helaas de deur nog niet uit, want het is wel een startpunt van al je informatie, niet het enige startpunt, maar dat is het wel. Het is wel nog benodigd. Even een korte peiling, Hugo-Jan. Is iedereen nog aan? Ik bedoel, van Ja, zeker. Ja. Oh, ja. Oké, okay. Nou dan. Nee, ik denk dat iedereen op het puntje van zijn stoel zit. Nou, echt waar? Ja, dan zijn we een mooi moment. Ik kan het niet zien, maar. ja, het is geen twee weg, helaas. Nee. Ik wil jullie graag laten zien hoe dat nou zou kunnen gaan. Wat ik heb gedaan, is ik heb een demo-omgeving. Hè. Alles wat je ziet, is niet echt. Ga ik alvast even bij zeggen. Dus er staan wat vreemdere zaken misschien in de conclusies. Dat je denkt van, nou, hier herken ik mij helemaal niet in. Maar het gaat om het principe. Ik hoop dat je me daarin kan vergeven. Natuurlijk dat ik niet zomaar met echte data aan de gang kan gaan. Waar ik nu naartoe wil, is dat je met een artificieel intelligent vendor management systeem, dat je op basis van je data kan kijken wat de invloed is van het vragen van bepaalde skills uit de markt. Dat je kan kijken wat de oorzaken zijn van waarom duurt het nou lang of juist kort dat ik talent uit die markt trek. En als laatste onderdeel van deze demo wil ik jullie laten zien hoe je kan voorspellen dat je bepaalde skills of bepaalde functies uit de markt kan gaan trekken. En daar heb ik een aantal filmpjes voor opgenomen en die ga ik nu met jullie bespreken. En dat ga ik met de muis even naar de juiste plek, de juiste motor. Ja, wel. Nou, wat je nu ziet, ik ga er alvast bij zeggen, we zitten nu het onderdeel kijken. Het onderdeel kijken in zo'n artificial intelligent vendor management systeem. Je ziet nu een dashboard. Dus de eerste reactie die je zou kunnen hebben is, ah joh, dat kan met Power BI ook. En dat klopt. Dus daar zit nog niet die hele meerwaarde misschien nog in. Maar laten we toch eventjes zien wat het zou kunnen doen. Zometeen als we gaan kijken naar de oorzakenanalyse en naar het voorspellen van hoe het dan gaat, dan wordt het waarschijnlijk wat interessanter. En dan zie je dat de afstand ten opzichte van een descriptive analytics tool wat groter gaat worden. Wat je hier ziet is een dashboard waarin je een aantal vakken ziet. En rechtsboven zie je bijvoorbeeld het aantal aanvragen waarop dit gebaseerd is. De meest gehoorde vraag die ik krijg bij dit soort webinars is van, hoeveel data moet ik dan hebben om daadwerkelijk iets te kunnen zeggen? Nou ja, ik denk dat je vanaf ongeveer 200 aanvragen met kandidaten, dat je al behoorlijk wat kunt gaan zeggen als ze redelijk soortgelijk zijn. Een tweede vraag die ik vaak krijg is van, wat moet ik nou met die datakwaliteit? Is mijn datakwaliteit al voldoende? Nou, dat is natuurlijk een hele listige vraag, want hoe netter je je data erin zet, hoe beter het is. Maar we gebruiken wel natuurlijk slimme tooling die ook semantisch op de hoogte is dat een projectmanager vaak ook een projectleider is. Dus we kunnen het wel een deel kunnen opvangen, maar natuurlijk niet helemaal.
Maar beter dat hoe net je met je data omgaat, hoe beter de resultaten zullen zijn. Nou, we gaan beginnen met het filmpje. Dat legt uit eigenlijk wat er hier gebeurt. We zien hier linksboven het gemiddeld tarief van alle aanbiedingen die ik heb gehad op alle aanvragen. Het gemiddeld aantal uur tot een voorstel. En het aantal dagen dat het kost om iemand aan te nemen. 4,68, niet te dramatisch. Dat doet hij op basis van 515 kandidaten in de database. Let op, dit is een demo-database. En met sterretjes geef ik een soort van wervingshaalbaarheid aan een term die je van de Intelligence Group waarschijnlijk wel kent. Wat dit zo interessant maakt, is dat het interactief is. Als ik nu klik op een functie hier links, projectmanager, dan zie je dus dat het hele scherm meteen verandert. En dat je ziet welke unieke skills zijn aangeboden voor deze projectmanager. Maar ik zie ook bovenaan dat er sprake is van een ander tarief en een aantal uur dat het heeft geduurd voordat die eerste kandidaat kreeg. En er zit misschien zelfs een verschil in als je bijvoorbeeld een projectmanager voor een bepaalde adviesgroep vraagt. Of dat je een bepaalde functiegroep projecten neerzet. Aan de rechterkant zie je dat die skill centraal wordt gesteld. Ik klik nu op Excel en dan zie je dus dat daar ook verschillende tarieven en verschillende aantal uur is dat een kandidaat wordt voorgesteld. En je ziet dus dat het directe invloed is, alles waar ik op klik, op een skill, het beweegt meteen, je ziet meteen, ik heb analytisch nodig, ik heb Excel nodig. Hoe lang duurt het om die ene skill te werven? Hè? Er zit nu nog in die kijkfase. Lijkt op die manier van promenade. De volgende slide is over. Die zijn, ik heb nu die ene skill te pakken. Stel je voor dat ik meerdere skills wil weten hoe het gaat. Dat doe ik in het volgende filmpje. Nog steeds. Kijk. En dan zag ik hetzelfde scherm. Dan kan ik bovenaan in het vak. Kan ik twee verschillende skills kan ik selecteren. Bijvoorbeeld in dit geval Excel. En een analytisch. Ik heb iemand nodig die analytisch is. En Excel. Want ik heb een analytische rekenronde nodig. En wat je ziet is. Ik selecteer dus één of meerdere. En zodra ik dan op die knop apply druk. Dan zie je dat wederom het hele scherm weer aanpast. Ik heb een tariefindicatie, een inschatting van de wervingsduur. En er zijn maar liefst 104 kandidaten in die database die zeggen dat zij analytisch zijn en dat zij Excel in het portfolio hebben. Ja, dus zo kan ik dus heel makkelijk kijken wat er allemaal gebeurt in mijn data. Nou, dat is natuurlijk hartstikke interessant. Wat het nog interessant maakt als we een stap verder gaan. Ja, want tot zover zou je met Power BI nog best wel uit de voeten kunnen. Ik wil namelijk de oorzaken weten. En dat doe ik hier. Wat je hier ziet is, eigenlijk zit je hier naar een model te kijken. Alle patronen die het systeem volledig geautomatiseerd heeft weten te ontdekken in jouw data. En ik heb voor dit voorbeeld, om het niet te complex te maken, heb ik dat gedaan op een aantal hoofdstukken. En die zie je in de linkerbovenhoek. Dus hier staan rolcategorie, functiecategorie. Sourcing channel, dat is het wervingskanaal. En een tarief en de skill natuurlijk. En eventueel of de factor tijd daar ook nog een invloed op is. Ik ga je nu door deze scherm heen halen. En wat het systeem gaat doen, is dat hij als het ware aan de hand van jouw data alle oorzaken gaat aangeven van wat nou bepaalt of iemand nou snel of langzaam geworven kan worden op basis van skill. Op het doel van de kunstmatige intelligentie reduceer het aantal uren tot het eerste voorstel. Nou, laten we gaan kijken naar wat hier allemaal staat. We hebben hier staan het doel bovenaan. Hè? Dus hoe kan ik het aantal uur reduceren, minimaliseren tot dat eerste voorstel? Aan de linkerkant zie ik alle positieve uitschieters van mijn data. Hè? Dus voor bepaalde zaken, tiered sourcing doet het overwegend goed in dit geval. Maar aan de andere kant zie je ook weer de negatieve uitschieters. De dingen die gewoon relatief slecht gaan. Hè? En wat je dus nu gaat zien, als ik nu verder ga kijken in die data, naar het hoofdstuk rol bijvoorbeeld, functie, dan zie ik dus dat er veel meer informatie wordt gegeven. Als ik bijvoorbeeld een bepaalde project kan sourcen, dan kan ik die beste via direct sourcing kan ik die vinden, omdat dat dan relatief weinig tijd kost. Omdat die misschien wel in mijn portfolio zit. Aan de andere kant heb je hetzelfde verhaal natuurlijk aan de negatieve kant. En dat zou bijvoorbeeld kunnen worden veroorzaakt door een te laag tarief wat je uitvraagt. Een juridisch medewerker voor rond de 65 euro. Ja, daar willen ze tegenwoordig niet zo goed voor werken. Ik kan het natuurlijk ook op functiecategorie. En dan zie je dus bijvoorbeeld dat het wel het schaarste is als ik een functie probeer te werven. Maar ook als ik een bepaalde tariefcombinatie met een bepaalde functiecategorie heb, is ook slecht te werven.
Weer inzoomend op een wervingskanaal zie je dan weer voorbij komen dat bepaalde wervingskanalen, combinaties met tarieven, weer succesvoller zijn dan andere. Bijvoorbeeld een werken bij site met een relatief hoog tarief is gegarandeerd in dit geval een goed succes. En dat zie je hier nog eens een keertje duidelijker. Dus 65 tot 71 euro is sneller als ik via een werken bij site werk voor bepaalde functiecategorieën en functies. Dus in feite wat het ding nu gedaan heeft, is jou de oorzaak een beetje gegeven van waarom nou de dingen zijn zoals ze zijn. Chris, één vraag tussendoor. Ja. Dat is wel een interessante vraag die gesteld wordt. Dit is allemaal adviezen, ervaringen, overzicht. Dat bouwen jullie natuurlijk op. Wat komt nou uit de bron van de gebruiker? Oftewel, wat zijn zijn data? En wat is nou, waar gebruiken jullie bredere bronnen? Of is het altijd alleen maar ervaring binnen de omgeving dat iemand zelf... Ja, je moet uitgaan dat wij hebben natuurlijk zelf geen toegang tot data van klanten en partners. We hebben eigenlijk twee soorten klanten. We hebben dus klanten die een eigen omgeving hebben. En die zitten dus ook, alle ervaringen, alle bron van data is dus de eigen omgeving. Maar op het moment dat jij bijvoorbeeld gebruik maakt van de dienstverlening van een MSP-partner van Native. We hebben een aantal partners die gebruiken ons systeem in een zogenaamde multi-tenant omgeving. Dat betekent niks anders dan dat je een omgeving neerzet die je deelt met meerdere klanten als het ware. En het interessante daarvan is dat je al die data van al die klanten juist weer kan combineren. Eigenlijk tot een rijkere bron kan komen, omdat je al die kennis en ervaring spelende wijze kunt gebruiken van al die klanten tegelijkertijd als je die partner bent. Ja. Het is overigens het wel zo dat wij hebben al het vaker hebben met andere partijen gesproken om data te delen. Hè. En de gekkigheid is dat we hebben de technologie wel, maar mensen zijn niet zo heel happig om die data te delen. Want meestal is het zo van ja, we willen wel jouw data hebben, maar ik wil mijn data niet aan jou geven. Ja. En dat is een beetje ja. Eerlijk oversteken moet je doen. Dus dat is wel iets. Maar je moet je voorstellen, zou je dat wel durven en willen, dan wordt jouw eigen data die je hieruit gehad, die wordt weer concreter en beter. En ja gewoon sowieso wat krijgt meer waarde. Ja, omdat je gewoon nog een bredere blik hebt. Ja. Ja. Ja, en je zou nog één stap verder kunnen gaan dat je de algemene arbeidsmarktdata. Ja, precies. Mijn grootste droom is, als je het hebt over diversiteit en het helpen van mensen in de arbeidsmarkt, dat is een van onze waaroms van Native. De fantasie is om bijvoorbeeld een werk.nl te kunnen opsluiten en om te kijken of je mensen verder kunt helpen, echt naar een baan. Dat was 2 weken geleden een artikel in een krant waarin stond een meneer die hartstikke goed onderwezen was. En 57 en chansloos. Kansloos. Ja, ja. Zelfs nu. Ja. Ja, en dat kan, zo'n meneer kan hartstikke veel talent hebben. Ja, en dit soort systemen, die gewoon puur hard kijken naar wat zijn die stimpeltjes, wat zijn nou die dingen die iemand in zijn rugzakje heeft aan skills, dat laat die hele bias los als het ware. Dan geef je mensen een kans die dat voorheen niet hadden. Ja. Ja, het is super gaaf. Dan toch een kritisch dingetje. Ja? En misschien loop ik een beetje door je verhaal heen, maar ik denk dat dit nu ook wel het moment eventjes is. Ja. Ik heb geschiedenis gestudeerd. Dus terugkijken naar het verleden en lessen leren, dat zit in mijn DNA. Ja. Er zit natuurlijk ook één groot gevaar. Is dat je gaat kijken wie was het schaap met de 7 poten, wie is goed. En daar ga ik op zoeken. Ja. Terwijl, die schapen met 7 poten, ze zijn gewoon op. Dus je moet breder gaan kijken. Daar zit een gevaar in, denk ik. Ja, dat gevaar hopen wij een beetje te kunnen kenten. Inderdaad. Mm-hmm. Dat ga ik zo meteen laten zien. Okay, bedankt voor de brug. Ja. Ja, was niet afgesproken, beste kijkers. ik heb, want ja, dit is echt nu waar we het nu over gaan hebben. Want stel voor die schaap met die 7 poten, die voeg ik altijd uit als een financieel medewerker. Of financieel adviseur. Terwijl ik eigenlijk een financieel medewerker nodig had. En dat had ik bij die vorige schermen had ik dat kunnen ontdekken toen ik ging kijken. Ik had die analytische Excel-guru nodig. En toen kwam dus financieel medewerker en adviseur kwam al bij naar voren. Zou er nou een verschil in zitten als je een van die twee functies echt in de markt gaat uitvragen? Nou, dat kunnen wij dus nu aan de hand van die oorzaken kunnen gaan kijken. Nou ja, laten we gaan kijken wat er gebeurt als ik een financieel medewerker ga vergelijken met een financieel adviseur.
En wat je ziet is dat de financiële medewerker, ik ga hem eventjes pauzeren. Bovenaan zie je links dat, bovenaan zie je financieel medewerker does better, hè, doet het beter dan financieel adviseur als je het hebt over het wervingshaalbaarheid, de snelheid daarvan. 7 uur versus 249 uur, een verschil van maar liefst 132%. Wat maakt het nou interessant, en dan combineer eigenlijk het vorige scherm, dat je weet wat die oorzaken daarvan zijn. En die oorzaken kunnen zijn skills. Het hoeft, ja, het kan bijvoorbeeld het schaap in de zeefboot. Misschien had ik er maar 5 nodig, dan wist ik dat helemaal niet. Maar ook bijvoorbeeld de tarief, of bijvoorbeeld waar ik die kandidaat dan vandaan haal. Ik ga hem even verder zetten, het filmpje. Het systeem zal als het ware al die oorzaken gestapeld. Het is eigenlijk een breakdown van alle dingen die een positieve en negatieve invloed hebben. Die verklaren waarom het makkelijker is. Dat zijn groene dingen. Om een financieel medewerker te werven dan een financieel adviseur. Aan de andere kant, in sommige gevallen is het weer moeilijker om een financieel medewerker te werven dan een financieel adviseur. Als je kijkt naar de rode onderwerpen. Dus zo krijg je als het ware een lens op je data die jou kan helpen te verklaren waar bepaalde dingen veroorzaakt worden. En dat geeft jou keuzes. En dat zijn de dingen waar we natuurlijk op zijn en waar we natuurlijk op zoek zijn. Nou, hoe gaan we echt, dit is de, nou gaan we het echt een mooie verhaal in. We hebben nu kijken gehad, twee filmpjes kijken, twee filmpjes oorzaken. En nu gaan we naar de filmpjes voorspellen. Dus ik wil nu gaan laten zien. Of je dat het systeem mij gaat laten helpen om te zeggen, wat voor skills moet ik nou eigenlijk uitvragen als ik zo'n financieel medewerker wil hebben? Wil ik hem snel hebben? Dus dat gaan we nu zien. En dat doe ik door op het knopje predictions. Dan krijg ik een nieuw scherm en dan zie je links die hoofdstukken die ik net heb behandeld. En ik ga nu aangeven dat ik met de skills aan die knop ga draaien om een financieel medewerker te kunnen vinden in de markt. Dus ik wil eigenlijk weten, wat moet ik nou vragen? Zo snel mogelijk tot die rol te kunnen komen. En dan zie je, ik ga nu die financieel medewerker selecteren. En dan zie ik onmiddellijk een overzicht, weer die breakdown, maar ook een totale lijst van alle zaken die positieve zin of een negatieve zin bijdragen in het krijgen van deze financieel medewerker. Het zal mogen duidelijk zijn dat de skills, die zie je onderaan staan, schuin zo. Het zou misschien zo kunnen zijn, voor de kijkers thuis. De lange balken, dat zijn de skills die moeilijk zijn te werven voor een financieel medewerker. En dan moet je je afvragen, heb ik die dan wel nodig? Dus zo kan je als het ware zelfs je beslissingen gaan maken. Laatste filmpje. Ik wil namelijk gewoon nu weten, antwoord op de vraag, het schaap met 7 poten. Blijkt er eentje met 5, blijkt voldoende te zijn. Hoe krijg je die dan zo snel mogelijk hier bij mij aan het werk? En dat doe ik met behulp van wederom de laatste fase, het voorspellen. Laatste filmpje. Specifieke functie, ga ik vragen. De financieel adviseur nu even voor het voorbeeld. En ik heb nu in dit geval bijvoorbeeld AFAS nodig. Ik heb echt een financieel adviseur nodig die mij gaat helpen in de binnendienst. Die met iemand AFAS weet. En ik wil weten, hoe moet ik daar nou voor gaan sourcen? Dus ik klik aan, de knop wil ik wel draaien. En nu zie ik meteen per kanaal wat ik bij beschikbaar heb, hoe lang het gaat duren. Voorspelling, hoe lang het gaat duren voor een bepaald kanaal. En wat het interessante is, is dat het bijvoorbeeld met door die tariefbandbreedte te veranderen, krijg ik weer een andere uitslag. Dus ik kan dus ook een beslissing gaan maken, als ik het tarief nou ietsje hoger zet, wat ik aan wil gaan bieden in de markt, dan kan ik ervoor zorgen dat ik sneller een bepaalde kandidaat krijg. In dit geval, als ik een tarief heb tussen de 71 en 77 uur, dan heb ik binnen 35 uur een kandidaat via de marktplaats. Dus dat geeft jou als recruiter op basis van voorspellingen, wat je keuzes aan te passen, hoe jij zo iemand uit die markt gaat trekken. Nou, tot de filmpjes. We gaan nu een beetje naar het einde van de presentatie. Wat ik je nog mee wil geven is dat zo'n kunstmatige intelligentie die data verwerkt en patronen herkent, die kan nog veel meer dan wat ik nu heb laten zien. Het kijken, de oorzaken bepalen en het voorspellen. Het kan je ook bijvoorbeeld helpen om voorspellingen te doen over de verwachte bandbreedte, vullingstijd, doorneemmogelijkheden. Stel je voor dat je je eigen workday of je eigen personeelsinformatiesysteem in aan vast zou knopen. En een mobiliteitsplan. Dat je mensen binnen je eigen organisatie gaat inzetten voor functies die normaal buiten de deur gaan zetten. Zo'n tool zou dat mogelijk kunnen maken voor je. En je kan natuurlijk de scenario's gaan draaien. Als ik een skill weghaal of niet.
En nou zou je misschien denken als recruiter, jeetje, wat een gedoe allemaal, een abstract gedoe allemaal. En dan heb je die Chris weer met zijn kunstmatige intelligentie, dit en dat. Moeilijk, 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 wat moet ik nou doen? Nou, wij gaan in de nabije toekomst, in ons systeem, gaan wij de zogenaamde next best action implementeren. En dat betekent in feite dat je op je aanvraag een schermpje gaat krijgen waarin staat, moet je luisteren, als je die aanvraag zo invult, je behoeftestelling, dan ga jij, voorspellen wij nu op basis van patronen, dat het 5 dagen gaat duren als jij een financiële administrator gaat uitvragen. Maar op het moment dat jij een vergelijkbare functie, financial administrative employee, gaat uitvragen, dan wordt dat 2 dagen. En dan heb je 2 knopjes. Verander de rol of laat de rol. En dan herken je eigenlijk dat dat niet je hoofddoel is. Als snelheid jouw wens is, dan kan je dat mee doen. Conclusive words. We hebben nu te maken met schaarste. En wat moet je dan doen als er straks weer wat anders aan de hand is? Hè? We weten al wat er rond 2015 gebeurde toen de FAR eruit gekiept werd. Om het even onherbiedig te zeggen. Een heel dossier op Sipconomy uit te pluizen daarover. Daar gebeurden heel veel vreemde dingen met de markt. Je ziet continu een beweging. Dus wel schaarste, geen schaarste, compliance issues, kostenreductie. Allerlei zaken waar je op moet gaan letten. Het gaat erom dat als jij in een artificial intelligence doelen stelt. Hè, en dat doel zou ook bijvoorbeeld zijn. Kostenbesparing of noem maar op. Het hoeft niet alleen snelheid te zijn. Het gaat erom dat zo'n kunstmatige intelligentie de basis kan leggen voor continu verbetering. Ja, dus die last famous words is, als jij daadwerkelijk jouw inhuurprogramma, eigenlijk de manier waarop jij talent uit de markt trekt voor inhuur bijvoorbeeld, of misschien zelfs voor vaste medewerkers, die leg je vast in de VMS, die combineer je misschien met je eigen applicant tracking systeem, je ATS of je Workday of je HR systeem, noem maar op. Je kan heel veel nieuwe modellen gaan berekenen die jou gaan ondersteunen bij je strategische personeelsplanning. En daarmee vormt het jouw continu je fundament voor je continu verbetering. Nou, wil je daarover meer weten? We hebben er heel veel over geschreven. Dat kan je vinden op onze website. Ben je een partner of potentiële partner? Morgen doen wij een evenement over samen de wereld rond. Hè, dat je ook internationaal kan kijken hoe je een systeem kan toepassen. Stel je voor dat je dit systeem gebruikt over meerdere landen. Dat je bijvoorbeeld kan zeggen, ik ga mijn IT'ers uit Spanje halen. Dat is natuurlijk vrij logisch. FM kan nog steeds via neten.nl. Hugo Jan, zijn er nog vragen? Zeker, zeker. Zorgen? Nee, zorgen zie ik hier niet op de chatfunctie. En beste mensen, als jullie vragen hebben, dan stel ze. Want daar hebben we nu nog wat tijd voor. Wat ik interessant vind is, als je hebt over skills. Ja. Dat vertaal ik letterlijk naar Nederlands, naar vaardigheden. Ja. Maar ik hoor je ook breder. En iemand zat hier ook al de vraag. We hebben het T-shape model profiel. Ja. Breed competenties. Mm-hmm. En in de diepte kennis. Ja. Dat is een van de manieren van het uit te leggen. Ik zag er ook heel stiekem dat hier ook gewoon die persoonlijke competenties dan in zitten. Niet alleen maar Excel. Niet alleen maar Atheneum en dergelijke. Ja, dat is heel bewust. En hoe haal je die dan uit de cv en hoe toetsen je die daar dan? Of valt dat op de toets? Ja, dat is ingewikkeld. Ja, kijk, in feite natuurlijk de eerste vraag die je moet stellen als je een cv in je handen krijgt, heb je deze naar waarheid ingevuld. Hè? Ja, dus dat is, maar stel dat dat zo is, kijk, niet iedereen zet alles op een cv. En ik zeg maar zo, als je data erin krijgt in je systeem, dan kan je het verwerken. Hè? Dus dat element wordt uitgepikt als het erin zit. En wat is er nou interessant aan? Als jij je kunstmatige intelligentie gebruikt, dan zal die zelf aangeven hoe significant iets is. Ik weet niet of je, het is natuurlijk vrij kort geleden, maar het was vrij snel en het was natuurlijk veel informatie en abstract. Maar je zag grijze balken en je zag blauwe balken. Mm-hmm. En een blauwe balk is significant, een grijze balk is niet significant. En wat betekent niet significant? Dat het systeem zegt van, ja, weet je, dit is wel wat ik heb geconstateerd. Maar het komt niet vaak genoeg voor in jouw dataset, omdat het een enige voorspellende waarde heeft. Nou, en dat gebeurt natuurlijk zo. Dus als iedereen massaal zijn hobby's in zijn cv's gaat zetten, ja, dan krijg je natuurlijk een feest. En dan ga je op een gegeven moment patronen zien, dat bijvoorbeeld iemand die test automation, een functie in test automation ambieert, dat hij als hobby model spoorbaanautomatisering heeft. Ja, ja. Dat kan gewoon voorkomen als je het erin zet. Ja. Je ziet natuurlijk nu dat er steeds meer, juist in deze tijden, dat mensen ook worden gevraagd en worden uitgedaagd van, joh, we willen graag meer van jou leren kennen. Jouw kernwaarden, passen jouw kernwaarden bij onze culturele waarden binnen de organisatie. Je ziet juist de mensen, als jij je vraag goed stelt,
dat je ook ruimte geeft voor die kernwaarde die jij hebt als kandidaat, of die kernwaarde die jij denkt of die jij zoekt in een bedrijf. Als je die weergeeft in je cv of in je motivatiebrief, kan je die fantastisch gebruiken. En dat zie je allemaal weer terug in die patronen. Ja. En als je erover over terminologie hebt, want dat is denk ik ook nodig om bijvoorbeeld vast en flex te kunnen combineren of verschillende typen flex te hebben. Wat zijn daar de ontwikkelingen? Heb jij daar enig zicht op? Hè? Want er is ook op Europees niveau wel gewerkt aan proberen om dezelfde dingen ook dezelfde naam te geven. Ja, zo'n initiatief als ISCO en dergelijke. Hè? Het opdelen in vaste groepen en functiegroepen en functievereisten. Dat is natuurlijk iets wat je kan opnemen in dat systeem. Dat is één. Twee is wat wij hebben gezegd, is dat. Of dat hebben we altijd al gezegd, sinds 2012 al, dat contractvormen vinden wij niet meer zo relevant eigenlijk als je moet gaan aanwerven. Als jij behoefte hebt aan een bepaald soort iemand die een bepaald soort werk gaat doen, waar moet je van tevoren zeggen dat het een ZZP'er is, of dat het een detachant is, of dat het een iemand is die op loondienst gaat komen? Ja, tenzij er sprake is van bepaalde formatie-eisen, dat is natuurlijk een ander verhaal. Maar in feite voor het systeem maakt het helemaal niets uit. Ja. Nou, wat mooi zou zijn, is dat steen voor dat scenario wat je net zag in die filmpjes. Als ik nou een van die knoppen zou kunnen toevoegen, dat iemand is die een professional is, die solliciteert via de werken bij site als een vast job. Ja. Dan zou ik op een gegeven moment uit het systeem een patroon kunnen halen. Oké, iemand die in een groep concern wil werken voor een bepaald soort C-level functie. Die moet je gewoon via een werken bij site of misschien zelfs via een RPO moet je die gaan werven. Ja, dus je kan, maar, en ook nog eens een keertje onder deze contractvorm. Dus die kan ik alleen maar als hij op de loondienst komt, of in loondienst komt, als vaste medewerkers. Ja. Dus dat zou zo'n knop kunnen zijn. Ik heb ook nog een extra vraag eigenlijk over die diversiteit. Want je hebt, daar hebben we het even over gehad. Ja. Je hebt het benoemd. Je hebt vorige week als native in Engeland een prijs uitgereikt aan een. Wat was het, MSP? Ja, het is MSP. AMS hebben een prijs gewerkt voor de initiatieven die ze hebben ondernomen om mensen een kans te geven in de arbeidsmarkt. Ja. En daadwerkelijk echt niet zozeer dat je ze bijzonder behandelt, maar dat je er wel rekening mee houdt. Hè, je moet er wel rekening mee houden. Maar je moet ze wel als gelijkwaardig behandelen als je het hebt over toegang tot de arbeidsmarkt. Of je moet de voorzieningen treffen dat iemand gewoon goed het werk kan verrichten wat gevraagd wordt van deze persoon. En dan de vraag, denk ik, is toch van hoe ga je nou nog één stapje verder? Want je kan bepaalde van die skills te uitschappen. Hè? Je had je eigen leeftijd eruit gedaan. Nou, sommige mensen hebben ook een vooroordeel over mensen die uit Leiden komen. Dat kan ik voorstellen. Ja, wij komen uit Leiden. Of die hardlopen, ja, ook hard. Je kan dat soort dingen eruit halen. Maar iets creatiever naar vaardigheden kijken, Het blijft zich nog een keer misschien toch het gevaar van dit soort systemen. Of ben je het daar niet mee eens? Ik ben het er mee eens. Het gaat er ook om dat het een stukje bewustwording is. Mm-hmm. We hebben een track gedaan bij een onderdeel van de Rijksoverheid. Waarin we de Rijksoverheid hebben de diversiteit moet het zichtbaar maken. Mensen hebben gewoon geen idee dat het gebeurt. Het begint met zichtbaar, met een soort van awareness. Van ja, jongens, we zeggen allemaal wel van we zijn niet gelijk, maar we zijn gelijkwaardig. En dat vind ik ook dat het zo zou moeten zijn. Maar er wordt toch op geselecteerd. Ja. En wat je ziet is dat er in dit geval bij deze demo, voor deze klant, deze overheidsklant, het bleek uit dat nationaliteit gelukkig geen rol speelde, maar leeftijd wel. Ja. En dus dan zou je misschien zeggen van ja, moet ik hem weglaten? Ja, of juist niet. Ja. He, want uiteindelijk komt de kandidaat, het komt toch op gesprek. He, dus het gaat erom dat je niet op voorhand iemand eruit kiept. Maar het feit dat je het doet, en dat je gaat om informeren. He, dus dat je je mensen meeneemt in wat jij wil als organisatie. Ja. Wil ik iemand van 55 plus een kans geven of niet? Ja. Ja, dat is gewoon de vraag die je moet stellen. Maak het dan zichtbaar en dat kan. Mooi. We gaan afronden. Volgens mij is dit het laatste. Is ook een zekere in die zin geruststelling dat zo'n tool het niet helemaal zelf gaat zitten doen. Nee. En dat dit ondersteunend is aan altijd
Gewoon professionele recruiters en mensen die dit is enkel een stuk gereedschap in je gereedschapkist. Ja. En het is in jou om te bepalen of je hem gebruikt voor goede dingen en slechte dingen. Ja. Dus, dus die menselijke factor die blijft. Zeker weten. Ja, ja. Mooi. Ja, dat zal voor de kijkers ook voor een deel geruststelling zijn. Dankjewel Chris. Voor deze heldere uitleg en buitengewoon interessant onderwerp. We gaan dit webinar afronden, beste kijkers. Ik laat jullie in beeld nog eventjes zien wat er voor de rest in het programma staat. We gaan straks het over MSP's hebben en wat daar succesvol is, maar ook niet succesvol is. Een best pittige uitkomsten uit een onderzoek van Hees gaan we bespreken. Nou, een co-collega van Chris en een gewaardeerde co-collega volgens mij om 12:30, Manfred Vogels van Beeline, die ook uit de VMS-wereld komt, maar met echt een heel ander verhaal over wat nou de successtories zijn en de valkuilen bij het aanschaffen van een VMS. Dat is hebben we om 12:30. Iedereen een vast contract, de arbeidsmarkt van de toekomst, Edward Belgaver. Als iedereen dat heeft, dan gaan we sowieso naar één systeem toe, denk ik dan, als we het over VMS hebben. En dan om 14:30 ronden we af met Pro Unlimited en hun verhaal over de toekomst. Nou, dat was het allemaal. Wie weet tot een van de andere webinars of voor morgen en overmorgen natuurlijk. En nogmaals, dank voor het kijken. Tot ziens. Dankjewel. We'll be right back.